De Vereniging Surinaamse Veteranen van ex-militairen, SVIM, heeft gisteren een persconferentie belegd. Daarbij hebben zij hun misnoegen geuit over de manier waarop ze worden behandeld door de regering. Volgens Waldo Jameson, ondervoorzitter van de vereniging, zijn de leden die behandeling zat. Na de Binnenlandse Oorlog kwamen de ex-militairen op voor hun rechten, zoals staat aangegeven in de grondwet, gaf een ietwat geïrriteerde Jameson aan. Dan neemt men ons in dienst. Op het demand dat we met demand tap demo voor. Maar wat zegt dit wetsartikel? Er mag geen inbreuk gemaakt worden of gepleegd worden op die man zijn rechtspositie, zijn secundaire arbeidsvoorwaarden of verdere carrièreontwikkeling. Maar wat zien we? Je wordt genomen, je bent militair, schaal 7. Er komt een zogenaamde viso, die maar draait alles aan ondersteboven om ons in een kwaad dag, op een verdwaald spoor te brengen. Ben je militair schaal 7 en nu ga je als burger in dienst en je wordt geplaatst in schaal 5. Wat voor rechtvaardiging is dat? Aldus Jameson is de ondervoorzitter. Stanley Fernand, voorzitter van de vereniging, geeft aan dat hij een van de weinigen is die kan meepraten over het gevangen zitten in een concentratiekamp tijdens de Binnenlandse Oorlog. Sommige momenten roepen emoties op en dat is me niet overkomen. Maar ik probeer het even in bedwang te houden, zei de voorzitter. Eigenlijk moet ik hun leiders haten, mijn leider en hun hele leider moet ik eigenlijk haten. Want die hebben ons gestopt in dit ding. En vandaag aan de dag zijn ze vrienden geworden. En wij zitten nog steeds met die gebakken peren. Dat ik zelfs niet een pensioen, laat ons niet praten over de dienstjaren in het leger. Er is een precaire situatie, dat begrijpen we. Iedereen heeft het zwaar. Maar we hebben gevraagd, geef ons landbouwgrond. Geef ons een 300 vierkante meter waarop we zelf ons bestaan kunnen zoeken. En vanaf 2007 hebben we dat gevraagd in ons wensenpakket. Die minister toen heeft ons samen met een cluster van ministers ontvangen. We hebben alle voorbereidingen getroffen. En die dag nog zei een van die ministers van ROGB toen... We hebben al twee beschikkingen voor jullie. De woorden van Stanley Fernand, voorzitter van de Vereniging Surinaamse Veteranen en ex-militairen. Hij sprak gisteren zijn misnoegen uit tijdens een persconferentie, waar de vereniging wederom de aandacht van de president en het ministerie van Defensie vraagt om de afspraken met hen gemaakt na te komen. De persconferentie is gehouden in de vergaderzaal van de C47.